Zegt vreet de getallen, zag het omheugen, zaterdag, snijn, manje. Ja, dan wist al van dit kan net. Dit is onmogelijk. De uitkomst van de passenconferentie kwam juster net als een verrassing voor eigenaar Ilke Duursma van restaurant De Pleats in Burgum. De horeca mij vereerst net iepen en dus is er nog altijd geen perspectief voor restaurants. Gewoon ondernemers haat zwier en houden het net lang meer vol. En we hebben helaas, ik al ondertussen zien dat er enkele collega's omvallen binnen. En dat vind ik gewoon heel spietig, want dat weer leuke, goede collega's. En ja, die worden dan troffen door de pandemie. Krijgen op het verkeerde moment al de investeringen die in. Dus de kosten die ronden al, de kennis net meer van nou. Ja, dat is gewoon heel, heel droevig. Ook De Pleats in Burgum had het dreig, maar kunnen de komende maanden nog wel volhouden. Het aanheljen van eten rent goed, benam in het weekend. Maar daarmee kan het grote verlies van restaurantgasten lang net compenseren worden. Daarin moet er een stip op de horizon komen van dan gaan we weer wat aan. En al is dat eerst maar met die 30 gasten, maakt het niks uit. We zullen ergens starten moeten en dan de eerste 2-3 maanden verlieslatend maakt het ik voor ons dan net uit. Het gaat dus ook om dat stukje emotionele stukje, dat die gasten weer wat bieden kennen, dat we... op dit moment zitten we al volop in de afhaal. Hartstikke mooi. Leuk, een leuke bezigheid. Maar het is hier een horeca. Het kabinet had van de morgen aankondigen dat er een extra stiepenpakket komt van haast 4 miljard euro. Bedrouwen met hege omzetverliezen, liek als de horeca, kunnen dat geld goed broeken. Maar ook mij oor iets geld, kan deze situatie voor de horeca net lang meer worden. Er komt een moment of je met de mensen ontslaan en mensen naar huis sturen om toch een volledige kostenreductie te doen. En was dus zei, als je een liedse speler bent en je hebt net vet op het borden, dan hou je dit echt net lang vol. Maar de crisis zet De Pleats in Burgum dit jaar in op aanheljen en pakketjes. Ilke Duursma hoopt dat er in het nieuwe jaar goed nieuws komt van de horeca. Want het alles dicht is, giet in de natuur van de ondernemer in. In je eigen genen is dat heel tegenstrijdig. Ja, en dat doet heel volle mij. En daar moet gewoon wat gaan gebeuren.